al in het zwart een uitvaart, dames? Ja, het is echt het weer er ook voor, hè? Ja. Met lange mouwen in het zwart. Schitterend. Ja. Gaat er gebeuren? We gaan er een feestje van maken. Hoe heette de voorstelling? Stront aan de knikker. En dat belooft niet veel goeds. Nou, eigenlijk wel. Toch wel? Ja. Okay, okay. Ik filmde gisteren ergens, die hadden als ze stront tegen de propeller slaat. Ja. Dat is wel de tijd van de stront, begrijp ik. Het voorjaar, hè? Ja, een beetje strontjaar. En waar gaat de voorstelling over? Nou, dat mag jij vertellen. Macht en tegenkrachten. Ik ben door de notaris aangewezen. Ja, macht en tegenkrachten. Macht en tegenkrachten. Ja. Dan zijn dat we is een beetje, op de goede plek, hè? Een beetje de essentie van het verhaal. Mijn zanggenoten hebben het uitstekend verwoord. Ja. Oké. Gewoon echt heel veel stront aan de knikker. Hoe komt dat? Nou, dat gaan we nou uitzoeken, hè? Oh, dat gaan we uitzoeken. Dat gaan we met z'n allen uitzoeken, ja. En als u er vanavond uit bent, dan kunt u het morgen meedelen. Ga ik het morgen uitgebreid mededelen. Okay. En dan zal ik iedereen waarschuwen waar wel en niet te lopen. Kat op macht. Wie is bij u thuis de baas? Ik. En de kat. Nee, de kat eerst, dan ik. Oh, okay. Dan zijn ze het verder allemaal mee eens thuis. Of de katten hoeft, zeker. Of dat hoeft verder niet? Nee, dat is gewoon vanzelfsprekend. Zo is het. Ja. We doen het deze keer bij Boer Kok in Hoogland, wel bekend. Dus daar heb je het al gauw over stront aan de knikken. Maar de voorstelling gaat ook over macht en onmacht. En dan is er ook vaak stront aan de knikken. Ja, muziek op het erf. Dat is weer eens wat anders, hè? Ja. En het gaat over een beetje uw verhaal, begrijp ik. Nou, het over macht en onmacht. Ja, dat misschien wel een beetje, ja. Daar weet u alles van. Ja. He? U heeft uw leven lang geknokt tegen de instanties. Kom hier alsnog weer op televisie, bij Utrecht TV. Oké, is dat zo, ja? Eén aflevering deze weekend en de volgende aflevering de volgende weekend. De documentaire die hype over u gemaakt heeft. Ja, weer opnieuw. Oh, prachtig. En bent u inmiddels wel uitgevochten met de instanties? Laten ze u een beetje met rust? Nou ja, ik ben nog met gieren ben ik het nog niet mee eens natuurlijk. Of met, we gieren nu wel. Ja. Maar wat er met mij is gebeurd, dat klopt gewoon niet. Nee. Dus u blijft strijdbaar, maar niet meer zo fel als die jaren. Nee, ik ben voor 80, hè? Ja, precies. Dan is het ook goed zaak om een beetje rustiger aan te gaan doen. Ja. Hè? En ik heb me laten vertellen dat in Nederland stront aan de knikker echt een heel oude gezegd is, uit de middeleeuwen volgens mij. Waarmee bedoeld werd van, daar is iets in het koosje. Iets is nog niet helemaal zo eigenlijk als het gezegd wordt. Wij maken altijd locatietheater, dat vinden we leuk. En we vinden het ook leuk om heel verschillende dingen te doen. Kunnen de mensen er nog naartoe? Ja, het kan nog wel. Er zijn nog wel kaartjes voor de avond. Voor de middag zal het zo ongeveer uitverkocht zijn, maar mensen kunnen het nog best even proberen. Triumfator in loopte, unnomen de Trajan, Batrani, Barbati, Ioni.